gaan al een heel deel jaren gaan we met een groepje naar Pinkpop en Landgraaf. En in coronatijd was er geen Pinkpop. Dus toen moesten wij het verzinnen en toen hebben wij dit zelf op punt gezet. Ja, de locatie was snel geregeld, ja, want Nanny, mijn zus, die woont hier. En alle mannen die met gingen, die hebben dit met opgezet. Bandje erbij, DJ erbij, leuke muziek, lekker veel bier drinken, dat is prima. Ja, inmiddels is er ook weer gewend Pinkpop. Gaat je daar nog naartoe? Ja, eigenlijk is dit een Pinksterweekend, hè. Dus we doen dit in het oude Pinkpop Pinksterweekend. Doen we nu dit. Volgens mij is het gewoon Pinkpop 18 juni dat weekend. Dat doen we er gewoon even bij, dan gaan we even goed nog allemaal in. Dus, prima. Wilt je nog een grote festival organiseren of blijft het zo kleinschalig? Nee, groter is niet altijd beter, Leon. Dat is gewoon zo prima. Gewoon leuk. Het moet gezellig blijven. Wij doen het lekker op onze eigen manier en dat is prima. Wat voor bandjes heb je? We hebben Freek Vullers als vaste hoofdartiest ieder jaar eigenlijk, sinds die 4 jaar. En die verzamelt gaat om zich heen. En dat is op zich prima. Ik weet nu wat voor filmpje dat er op beeld komt, dus dat is hartstikke gezellig. En ja, wat hebben we nog? Ja, we hebben een bandje, we hebben Goocheleer, we hebben Ton Meijsen van de Janse Baggen van de WW-band. En Job Reijnen niet te vergeten als afterparty DJ. Ja, Joppie is een fantastische gast, dus Gaat een goed programma. gewoon 3 dagen door? 2 dagen maximaal. Maar we hebben hier een campingske, ja. Iedereen heeft zijn tentje opgezet. Hè. Dus kijk, we hebben er blijven slapen. Ik zelf al bijvoorbeeld. Maar je vroeg het bier drinken nog en dan is het ook gelaafd. Ja. Dus je probeert het zo goed mogelijk te imiteren? Ja, zo goed mogelijk. Zo goed mogelijk. Ja, meestal wil ook het zeggen. Je hebt toch ook nog de dialectmis? We hebben ook nog de dialectmis, inderdaad. Dat kunt meestal nog even gaan prijken. Saturday night I was downtown working for my happy hour. Sitting at the nest, bam, whiskey boys, bootleg and boozing on the west side for the people who are doing wrong. Just step by the call of the big band, and no one is wanna sing a song. A pair of 45 and they opened my eyes. The temperature started to rise. She was a long, cool woman in a black dress. Just 5'9" beautiful. Just one look, it was a bad mask. 'Cause I'm long, cool. Wat heb je gedraaid in Pinkpop? Pinkpop Roggel of Pinkpop Landgraaf? Allebei. Pinkpop Landgraaf vorig jaar op de glamping. En Pinkpop Roggel ene keer in het geheim, maar dat waren de corona en dat waren niet 3000 man. Maar dat mag geen weten, dat is geheim. En nu de tweede keer in Pinkpop Roggel, ja. Dit is... Ik vind het geweldig wat die allemaal voor ene avond zaten waren, wat die allemaal doen halen. Ik vind het geweldig. Ik vind het eigenlijk hartstikke chic. Kom ook Gerry, ik vind het hartstikke leuk. Leuke lui ook allemaal, een Roggel. Fijn lui een Roggel. We zijn ook met de prinsen, we ook hier geweest. De prinsen met Henk ook, ja, wel geweldig. Echt geweldig. Wat draait ze vanavond allemaal? Verzoekjes. Kijk, de lui kennen. Ik heb filmpjes bij me en dan kennen ze op het filmpje verzoekjes invullen. Ik begin gewoon te draaien en zo gang is geen verzoekjes krijgen, draai ik gewoon mijn platen. Maar net komen er al een paar lui en die vroegen al of ze de filmpjes mochten invullen. Dus ik vermoed dat ik heel veel verzoekjes kan. Ik heb alles bij me. Van slager tot hardrock tot ska, tot reggae, tot echt alles. Funk, soul, alles heb ik bij me. En alles van vinyl? Wat blijft? Alles van vinyl? Alleen maar vinyl. Ik heb geen USB-stick, geen wifi, niks. Ja, hier is geen wifi. Roggel is echt een raar gebied hier. Er is geen wifi in Roggel. Nou, heel veel succes dan. Ja, dank. Dat doen we ook met, waar we best zorgen weer van. Hè. De Leon Verlier van Delta Limburg. Heel veel succes.
never part. So hello, Mary Lou, goodbye heart.